Nou doen we op Vastelovensdinsdag met onderweg iets wat we bijna nooit gedaan hebben in al die bijna 1700 afleveringen. En dat is namelijk op de dag zelf opnemen en uitzenden. En met de Vastelovend is alles anders dan normaal. Dus we gaan nu in Ottersum. Hallo. Hallo. Hoe spreek je Ottersum uit? Ottersum. Dankjewel. In Ottersum hebben ze namelijk iets heel leuks bedacht. Carnavalsvereniging de Mascotters. Daar wil ik vanaf zien. Die vonden namelijk dat de mensen in het dorp maar zelf een trala moesten versieren. Hoes, gevel, vuurtuin. En op die manier ging de carnavalsvereniging dan in een soort van optocht langs de mensen zelf. En hebben ze het, vind ik toch wel enorm origineel gedaan. Maak hier een foto van uw cupje, dan krijgt u 10% korting bij het tubje. Nou, voor korting zien we altijd wat te porren, hè? Komen. Wacht. Rudy, kijk. Oh, plaatje. En wat een zonke. Lekker zonke, lekker windje, lekker weerke. Lekker dansen door het leven, wie een veerke. Al hadden we maar vleugeltjes, dan zongen we wie de vleugeltjes. Ik huur een deur. Oh. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is dit hier? Bent u het tubke? Nee, ik werk bij het Tubke. En mijn zusjes ook? Oh, we mogen geen reclame maken. Oké. Maar ja, dat wordt nu lastig. Nou ja, goed, het speelt een rol in dit verhaal. Dus zeg één keer wat het tubke is. Het is een restaurant in Milsbeek. Ja? En daar werk ik. En natuurlijk nou in die moeilijke tijden met de horeca hebben wij op deze manier mooie reclame gemaakt. En proberen we ze toch te steunen. Maar wat staat er nou als je hier een foto maakt? Van Ja, dat klopt. Daar in de lijst, als je daar een foto maakt en dan die laat zien in het restaurant, dan krijg je 10% korting op de TKW. Op de TKW? Ja. Hoeveel selfies zijn er al gemaakt inmiddels? Volgens mij een stuk of 5, dus het valt nog wel mee. Oh, het valt nog wel mee? Ja. Oh. Ja. Maar het is wel leuk, het is toch al iets, hè? Ja, leuke slippers trouwens. Ja, sorry. Nee, ik zeg leuke slippers. Ik ben gewoon lekker thuis. Ja, dat is tenminste één van de carnavalskleuren. Precies. Wie ben jij? Ik ben Linda. Oh, je de bent dochter. Linda. Ja. Oh. Jij woont nog gewoon thuis? Ja, ik woon nog gewoon thuis. Ja. Mag ik vragen hoe oud je bent? Ik ben 21. 21. Ja. Ben je de oudste? Ja, de oudste. Ja. 3 zusjes. Ja, klopt. Ja. Dat zijn jullie dan? Ja, ik ben dan de oudste en dan heb ik nog 2 zusjes, maar ze zijn helaas niet thuis. En wie is Mira? Mira woont op nummer 16. Ja. En, zij is ook werkzaam bij het Tubke. Dus vandaar. Konden ze in Milsbeek geen personeel vinden voor dat... Nee, ja, het goede personeel moet je in Ottersum halen. Dus Goh. nee, heel toevallig gewoon, ja. Hé, maar wat doe jij normaal gesproken met de carnaval? Met de carnaval? Nou, dan ben ik hier in Ottersum op de feestjes te vinden of hier in de omliggende dorpen. En ik loop ook wel eens mee met de optocht. Dus ja, gewoon gezellig met vrienden. Dus wel een echte carnavalsvierder? Ja, zeker, ja. En de andere zusjes? Die iets minder, maar ook wel een beetje, ja. En wie heeft het versierwerk gedaan? Dat heb ik samen met mijn ouders gedaan, ja. Hans en Jolanda? Hans en Jolanda. Hans en Jolanda, zijn dat carnavalsvierders? Nee, zij niet. Nee, dus ik heb het niet van hen meegekregen. Nee, want als ik jou zo hoor praten, denk ik bij mezelf, dat is geen dieharde Ottersumse tongval wat ik hoor. Ja. Daar weet ik zelf niet goed op te reageren. Ja, hoe lang woon je hier al? Gewoon mijn hele leven. Ik ben geboren. Dus, geboren en getogen? Ja, nou, dan ben je precies. Ottersums. Ja, Althans, wat mij betreft wel. Ja, zeker waar, ja. Wat had je normaal gedaan deze carnaval? Naar de Maartzitting op zaterdag geweest in Gennep. Op zondag de optocht in Gennep.
Maandags hier in Ottersum. En dinsdags, ja, dan is het meestal werken bij Tupke. Of ik ben ook wel eens naar de kroegentocht in Kuik geweest. Dus van alles wat. Ja. Oké. En de mertzitting in Gennep, dat Ja. schijnt heel leuk te zijn. Ja, hartstikke leuk. Ja, ja, heel leuk. Gezellig, veel mensen en leuke muziek. Dus goed begin van de carnaval. Heb je daar ook al polsbandjes voor nodig? Polsbandjes? Ja, zeker. Hoeveel mensen kunnen daar bij elkaar staan? Oeh, dat is een goede vraag. Dat durf ik niet te zeggen. Ja, ja, het was eerst 1 plein en sinds 2 jaar is het uitgebreid naar 2 pleinen. Omdat er gewoon zoveel animo voor was. Maar ja, ik durf echt niet te zeggen in aantallen. Wat vond je van het idee van de carnavalsvereniging Ja, om dit te superleuk. doen? Ja, echt wel. Echt heel leuk dat ze zoveel initiatief hebben genomen. En ja, het is toch een stukje gezelligheid. Als je door het dorp loopt, je ziet van alles. En, Nou, het valt mij hartstikke echt, leuk. het Ja, valt mij echt echt op gezellig. hoeveel mensen gehoor gegeven Ja. hebben aan aan het dit- verzoek. Ja, echt wel. Meer dan 100 huizen doen mee. Ja, dan doen wij als straat mee. En wij doen ook met Tupke, zeg maar, als gewoon eigen mee. Maar meer dan 100 aanmeldingen. Dus ja, hoop animo. Hoeveel optochtnummers zijn er normaal gesproken give or take in Ottersum? Veel minder. Veel minder? Ja, ja. Ze zeiden al vrij snel, de mascotte gaf al aan dat er hiervoor meer animo was dan Ja. optochtlopers. Ja. Zou dit misschien een blijvertje kunnen worden in het Ik dorp? weet het niet. Ik denk misschien wel dat ze gaan zeggen van versier lekker je huis volgend jaar weer, want het heeft zoveel gezelligheid meegebracht. Ja. Maar ja, je moet natuurlijk ook een leus en zoiets bedenken dat normaal op een carnavalswagen komt. Ja, die aandacht gaat dan natuurlijk weer naar de carnavalswagen, zoals dat Ja. natuurlijk wel weer mag. Dus ja, maar gewoon al een vlaggenlijntje en een vlag van de mascotters en zo, dat is allemaal hartstikke leuk. En ja, het ziet er al gezellig uit, toch? Even iets anders dan. Ja. Jij werkt in de horeca, hè? Ja. Dan. Ja. Wat doe jij normaal dan? Serveren? Ja, in de bediening. Ja. In de bediening. Klopt, ja. Is dat Ja. leuk? Ja, zeker. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik mis het ook wel. Ja, Dat kan ik me voorstellen. ja. Gewoon die gezelligheid onder de mensen. En Wanneer heb je voor het laatst gewerkt? in oktober, halverwege oktober. Godsamme. Ja. Ja, heel af en toe nog wel eens bij de TKW, maar ja, daar is natuurlijk lang niet zoveel personeel bij nodig als in het restaurant. Wat doe je dan al die tijd? Nou, ik werk ook nog in de zorg en ja, daar ben ik nog een beetje mee bezig en oppassen. En, Oppassen? ja, doe ik ook nog. Op kinderen allemaal met het thuisonderwijs ben ik ook nog druk mee bezig geweest. Dus, Maar iedereen zit thuis. Hebben ze dan nog wel een oppas nodig? ja, want het is toch wel lastig voor de ouders ook. Ja, die moeten ineens als juf gezien worden en die kinderen die ja, vinden dat ook wel lastig. En sommige ouders moeten inderdaad ook gewoon werken. Ja. Hé, maar en onderwijs dan? Ja, Vertel. het grappige is, ik doe ook nog de PABO, lerarenopleiding. Ik heb verpleegkunde gedaan, maar dat was niks. Vond ik niet leuk. Mhm. Wel afgerond, maar ik zit nou in ja, de lerarenopleiding doe ik nou. Dus ja, dat vind ik natuurlijk ook een hartstikke mooie manier om te leren. Dat ik die dingen die ik nou op school leer, dat ik die dan ook bij het oppassen met het thuisonderwijs kan gebruiken. Juf Linda. Ja, precies. Dat is de toekomst, ja. Juf Linda, ja. Maar en dat breng je nu al in de praktijk. Wat leuk. Ja, ja, gewoon vanaf het eerste jaar meteen stage. En nu ook, ja, nu in de periodes dat de scholen dicht gingen, Ja. kon ik natuurlijk gewoon nog door blijven gaan met het verder beoefenen van mijn toekomstige beroep. Maar leg eens even uit in de praktijk hoe dat dan gaat. Het Bellen mensen, thuisonderwijs. ja, bellen mensen jou op of stuurt de school jou op pad? Of, Nou, ik had al gewoon een aantal oppasadressen. En zo bij mijn buren en nog ergens anders. En in Siebegewald, een ander dorpje. En ja, die vroegen gewoon of ik die met het thuisonderwijs kon helpen. En ja, vond ik natuurlijk hartstikke leuk, ja. Hoe gaaf is dat? Ja, zeker. En Hartstikke is het leuk. dan met kapje? Nee, nee, niet met mondkapje. Nee? Nee. Nee. Ja, je houdt wel een beetje rekening natuurlijk met de regels. Maar en gewoon goed je klachten in de gaten houden als je iets hebt. Jeetje Linda, Ja. jij bent van veel markten thuis. Ja, zeker. Ik ben nog lekker druk bezig. Dus ik verveel me nog niet. Want je zei de verpleging bleek uiteindelijk niks te zijn. Nee, ik heb het wel afgerond op het En mbo. waarom En, niet? Ja, ik vond het toch te veel verantwoordelijkheid. Ik vond het wel zeker een mooi vak en het betekent ook veel voor anderen. En het is mooi dat je iets kunt doen voor een ander. Ja. Maar toch dacht ik, nee, dat wil ik niet de rest van mijn leven doen. Dus ja, toen ben ik verder gaan kijken en kinderen trok mij altijd al. En toen bij de PABO terechtgekomen. Hoi, Ja. buurman. Maar Hoi. zei je nou net dat je toch nog iets in de zorg Ja, doet? ik werk nog wel in de zorg. Dat kan ik als bijbaantje doen en werk in de thuiszorg. Ja,
Dus van alles, ja. Goh, wat een bezig bijtje ben jij. Ja, zeker, ja. En betekent dat ook dat je financieel de eindjes nog wel een beetje aan elkaar Ja, ik kan red het knopen? nog wel. Ik merk wel dat ik wel minder inkomsten heb, maar ja, je geeft natuurlijk ook minder uit nu. Dus En je woont nog thuis. ja, dus dat is ook nog lekker en gemakkelijk, ja. Moet je kostgeld betalen? Nee, gelukkig. Oh, Heerlijk, hè? heerlijk. Goed voor Ja. elkaar, ja. Ja. zeker. Helpen jullie papa en mam nog wel een beetje zo in het huishouden? Oh ja, zeker Ja, hoor. jullie koken Ja. wel eens? Ja, koken, ja, dat vinden we wel leuk, dus dat is geen probleem, ja. Ja, gewoon je eigen kamer bijhouden en af en toe een keer de was aanzetten en zo'n dingetjes. Maar... Is bij jullie nou het avondeten een stuk gezelliger geworden door corona? Omdat dat een soort van hoogtepuntje is van de... Ja, eigenlijk wel. We zitten nu Van de dag? heel vaak samen aan tafel. En voorheen was het altijd wel, dan moest de een sporten of de ander had een avonddienst of de ander moest in de horeca werken. En ja, nu zitten we regelmatig gewoon met z'n vijven aan tafel. Dus dat is wel leuk, ja. En wordt er dan ook extra veel aandacht besteed aan het eten? Nee, dan nou niet per se. Nee, dat is niet echt veranderd, nee. Oké. Nee. Ja, Hey, jij wil dus uiteindelijk wel voor de klas gaan ja, staan. voor de klas, ja. Klopt. En basisonderwijs? Ja, basisonderwijs. Oh, dus je wordt echt juf Linda. Ja, dat wil ik wel, ja. En dan de inimini's of de... Nee, de bovenbouw. De bovenbouw. Ja, daar gaat mijn voorkeur nu wel naar uit. Ik vind het hartstikke leuk om er met de kleine om te gaan en te spelen en zo. Maar ik wil toch echt het echte lesgeven. Echt wat pittigere uitdagingen. Ja. Op die manier, ja. En pittiger dan ook, want je krijgt dan al wat meer tegengas, hè? Van Ja, zevende dat en zeker achtste ook. groepers. Ja, en pubergedrag. Ja. En ja, ze weten wel wat ze willen hoor. Ze dagen je wel uit af en toe. Ja, dus Oké. ook wel weer leuk hoor. Uitdaging voor mezelf. Wat leuk om te horen, Linda, dat de aanleiding was dan de vastelovend. Maar wat leuk om te horen dat jij op je 21ste tijdens corona toch nog, je hebt doelen, je hebt een Ja. horizon. Je zorgt er wel voor dat er steeds nieuwe uitdagingen in jouw leven komen. Ja, zeker wel, ja. Ja, dat vind ik wel heel erg belangrijk, ja. Zullen we dan met een soort van vastelovens opmerking afsluiten en te zeggen van het leven is een feest, maar je moet zelf de slingers op. Nou, precies, hartstikke mooi. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens, ja.